is Infant van Corso Producties en Nederlands Danstheater. De vraag in dit stuk is: hoe vinden we terug wat we verloren hebben bij het volwassen worden? En deze prachtige voorstelling is niets wat het lijkt. De voorstelling die ik tip, die heet Fit to Fly. Een voorstelling met een heel actueel thema. Stel je voor dat je psychiater bent en je dienst zit er bijna op. Dan komt er een spoedgeval. Een uitgeprocedeerde asielzoeker heeft zichzelf in brand gestoken. Ja, heeft hij een psychiatrische aandoening? Dan mag hij in Nederland blijven. Heeft hij die niet? Dan wordt hij het land uitgezet. Wat doe je? Een duivels dilemma. Alle toneelschuurproducties zijn natuurlijk de moeite waard. Maar in mei komt er een hele bijzondere productie waar u zeker naartoe moet. Het is Song from Far Away, geregisseerd door Ivo van Hoven en met in de hoofdrol Eelco Smits. Het is een heel mooi verhaal over een rouwproces wat eindigt in hoop en optimisme. Moet je voorstellen dat je je eigen nieuwsprogramma presenteert, maar de kijkcijfers zijn niet geweldig. Je staat op het punt om ontslagen te worden, maar dan geef je op live televisie aan dat je op het punt staat om zelfmoord te plegen. De ratings schieten weer omhoog en je krijgt je eigen show aangeboden met een nieuw format. De toneelschuur heeft hier een erg mooie voorstelling van gemaakt, De Zender. En door de ijzersterke cast en het mooie verhaal is dit denk ik een hele mooie aanrader voor dit seizoen. Wat ik echt absoluut niet wil missen in de voorjaar, in de toneelschuur, dat is het volk in Dotan. Ze zijn een fantastisch klein gezelschap. Ze vieren dit jaar 40 jaar jubileum. En ze zijn altijd zo geestig, goed met taal. Ze spelen met minimaal kleding, minimaal decor. En het is ook een soort drost-effect.